Ik ben Bert. Ik ben David. En vandaag checken we de Vierdaagse in Venray. We zijn vandaag bij de avond Vierdaagse in Venray. En we gaan even wat mensen en lopers interviewen. Ja, laten we gaan. Hoeveel kilometer heb je gelopen? 5. En heb je pijn in je voeten? Klein beetje. Vindt u het leuk om mee te lopen? Jazeker, 4 dagen lang. Bent u al een beetje schor? Ja, een beetje wel, ja. Last van je voeten? Nee, die niet. Op wie staat u hier te wachten? Op de kinderen, op mijn kleinkinderen. Op 2 kleinkinderen. En vindt u het leuk om hier even te kijken, zeg maar? Tuurlijk. Hoe lang staat u er ongeveer al te wachten? 10 minuten, kwartier. Hoeveel kilometer heb je gelopen? 10. En heb je pijn in je voeten? Beetje. Een beetje. En ook heb je veel gezongen? Ja. Heb je veel gezongen? Ja. Oké, nog veel succes dan, hè? Heb je? Bert en ik hebben zelf ook meegelopen met een handicap. Het ene handicap was met een tas vol met stenen lopen. En de andere handicap was dat je in een skipak moest lopen. En dat laten we nu zien. We doen even schaatsen en papier. Degene die verliest, die moet het skipak aan. Met de helm en de broek en de bril en Schoenen. en de dikke sneeuwlaars en alles. Schoenen. Schaarsteen en papier. Schaarsteen en papier. Ik heb gewonnen, yes! Oké, 3, 2, 1. Op weg naar de avondvierdag. Ja. Zie hier David's tasinhoud. Ja, hoeveel kilo was het ongeveer? Meer dan 20 sowieso. 30 denk ik. 29 kilo af. Ja, kijk Bert's outfit ook echt, hè. We zijn niet aangemeld. Er zijn allemaal beveiligers daar. Ik zie er nou in jou in staan. Oh ja. Iedereen heeft een rugnummer, maar wij niet. Dus je moet even ergens tussen gaan zitten. Even een plek zoeken. We zijn nu niet bij de originele start. We gaan even hier proberen tussen te komen. Dit is, ik denk, 50 minuten achter de start. Ja, je. Zwaar. Volgens mij ben ik echt, dit is helemaal bezweet. Weet je wie daar staat? Nee, jullie gaan wel door. Gaan we door, jongens.
Wat is er aan de handjes? Warm. Dit is echt niet goed, man. Ik had helemaal licht in ik kreeg helemaal hoofdpijn. Ja, is niet zo gek. Gast, ik weet niet hoe bezweet. Oprecht denk ik dat het 40 graden in dit ding is. Binnen in deze jas was het 40 graden. Gast, Oké, maar ik vind wel dat... nooit zo bezweet ben dat ik dat even nu ben. Oké, maar dat was ook de bedoeling. Oh, sorry. Ligt met water. Water? Ja. Gaan jullie al van vroeg pauze houden, jongens? Wat zijn jullie voor... Let's go! Met opstaan. En je tas zit nog open, al die baks. Dat is helemaal dicht, hè? Dat is het handicap. Ja. Moeten we hier weer tussendoor. En hoe voelen jullie je? Ja, wij gaan hier achteraan. Ik weet niet of dit... We zijn uit de 3 of de 5. Dan kunnen we het snel. Volgens mij is die pauze gewoon allemaal Dit is 5. 3 is daar bij het Rijland bij de Focus. We gaan gewoon mensen gaan volgen en dan gewoon verder lopen, dat wij gewoon snel Moet even wachten tot er weer zo'n scooter komt en snel. Nee, dat is niet nodig. Gaan we! Je bent het hier naar de lunch, hè? Volgens mij, jullie gaan de Poststraat in, Hesseniusplein, dan zijn jullie er. Hoe voelt het? Nou, heel... Basisschool Koningshof, groep 3-4. Lekker bezweten kop. Ja, mijn rug dan. Laat jouw rug eens zien. Laat zien. Ah! Is hij nat? Dit er ook snel. Wie heeft er verzonnen? Iemand verzonnen. Op internet. Meneer, dames en heren. We gaan applaus voor de wandelende takken van het Rijnland College. Ik moet zeggen dat we wandelende tak op heel lang in de poortjes zijn. Dat gaat deze raad zo heel lang zien. Dan kijken we. Hoe vond je het avondvierdaagse? Leuk. Heel leuk. Ja, denk je dat je prijs hebt gewonnen met de klas? Ik denk het wel. Ik weet niet. En heb je last van je voeten en van je stem en zo? Een beetje. Ja.
Ja, de eerste zijn over de finish. Dus eigenlijk net andersom, eigenlijk van 1 tot en met... De Vierdaagse is erg geslaagd. Veel respect voor de wandelaars. Volgende maand zijn we weer op Pelemaas TV. Doei! Vond je deze aflevering nou leuk? Kijk dan ook op ons YouTube kanaal youtube.com/botertvnl. En abonneer gratis om op de hoogte te blijven van onze nieuwe video's. En als je het leuk vond, klik dan op het duimpje omhoog. Kijk voor meer ook op onze website www.botertv.nl. En volg ons op Instagram @botertv. Tot volgende maand!